Wisdom H. Auden, Engels-Amerikaans dichter, schreef het volgende ruilvers. Morning. Stop all the clocks. Cut off the telephone. Prevent the dog from barking with a juicy bone. Silence the pianos and with muffled drum. Bring out the coffin. Let the mourners come. Let aeroplanes circle moaning overhead. Scribbling on the sky the message, he is dead. Put crab boughs round the white necks of the public doves. Let traffic policemen wear black cotton gloves. He was my north, my south, my east and west, my working week and my Sunday rest. My noon, my midnight, my talk, my song. I thought that love would last forever. I was wrong. The stars are not wanted now. Put out everyone. Pack up the moon and dismantle the sun. Pour away the ocean and sweep up the wood. For nothing now can ever come to any good. W. H. Auden. Ik heb het gedicht vertaald in het Nederlands. De titel is Rouw. Zet alle klokken stil en de telefoonbel af. Voorkom met vette kluif het hondgeblaf. Laat piano zwijgen, omvloers de trom met doek. Breng de kist naar buiten, laat rouwers op bezoek. Laat vliegtuigen in jammer cirkelen in de atmosfeer. In de lucht de boodschap schrijven, hij is niet meer. Doe om de witte nek van vredesduiven krijp plooikragen. Laat verkeersagenten katoenen rouwhandschoenen dragen. Hij was mijn oost, mijn west, mijn zuid en noord. Mijn arbeidsweek, mijn rust die bij de zondag hoort. Mijn middag, middernacht, gesprek, mijn zang. Dacht dat liefde eeuwig duurde, vergiste me zo wrang. Nu zijn de sterren niet gewild, dus doof ze allemaal. Haal de maan maar weg, verduister elke zonnestraal. Gooi de oceanen leeg en veeg de bossen op een hoop. Want niets heeft nu nog ooit een goed beloop. Vertaling Immermars, Amsterdam.